De ChristenUnie stapt uit de coalitie in Dongeradiel. Aanleiding is het schelen de snijziepening van winkels. In een laatste oerlis eerst keer coalitiepartners CDA en FNP het opstappen van ChristenUnie-fractievoorzitter Rein Verweda. Voor de ChristenUnie reden om definitief de stekker uit de coalitie van het CDA, FNP en ChristenUnie te loeken. De politie had van de morgen een hennepkwekerij oprollen in het Jeddere Zuivelfabriek in Elslo. Er stien naar alle gedachten een paar duizend planten. Er binnen 4 vertochten oppakt, 4 Molly en een vrouw. De politie kwam de kwekerij op het spoor naar een tip. Een Friesinne had als allereerste patiënt in Nederland een buikwandtransplantatie gehad. Het UMCG had de operatie een jelly uitgevoerd, maar maakte het nijs goed bekend. Dat deed het ziekenhuis om de grootste risico's op afzetting van de nieuwe buikwand nou oer binnen. De patiënt had de ziekte van Crohn. De gemeente De Frieske Marne docht de uitkiektoer van de Jouwer in de Verkeep. De toer rond de zeewaai verliest zijn functie als het knooppunt Jouweren er dagelijks leidt. De gemeente hier de uitkiektoer in 2006 pleetst voor mensen die door de Loerdswal bij de A-Zaan heen wonen. Van Zimmer voelen famke van 14 uit de toer en rekken zwier verwoenen. Joen en vannacht. Eerst mist, letter verdwijnt hij, het wordt 6 of 7 graden. Morgen is droog met zinnen en 15 graden. Middags meer bewolking, joens volgen troch lichte rein. Het wordt nachts 11 graden.